Ja, nou is het al dag 6 van de verrassingsontbijtjes van Maak het Waar. En we staan in Nijl. Het is hier weer ontzettend koud, net zoals gisteren. Maar dat maakt niet uit. We maken er een vrolijke zitting van, zal ik maar zeggen. We gaan naar de deur kijken of de familie thuis is. Eens even kijken. Ik heb even de stoep een beetje gerepareerd. De tegeltjes zitten hier los. Dus kijken dat we nog niet ons nek breken. Zou een beetje jammer zijn. De buren hebben het in ieder geval al wel in de gaten. Maar zij zijn ook degene die ze opgegeven hebben. Anne en Wiel Snijders. Ze zijn wakker, wordt gezegd. Een goedemorgen. Goedemorgen. Tjeu, mag ik tjeu zeggen? Dat mag. Tjeu Poels. Nee, Dat mag. Ja. Ja, goedemorgen. We zijn hier speciaal voor u en uw vrouw. U heeft een moeilijke tijd gehad. Of nog steeds met uw vrouw. Ja, ze sukkelt nog steeds, ja. Maar wilt u daar iets over vertellen? Ja, zeker. Die heeft 2 jaar geleden een tumor ontdekt in haar hoofd. Oké. Die is in juni 2020 geopereerd. Het is wel allemaal goed gegaan, geen probleem alles. Maar toch bleef er een verlamming achter. Oh. Dus nu is links een beetje verlamd. Oké. Het binnenlopen gaat met haar later. Oh, dat wel. Dat wel. Ze kan de trap op. Oh. Dus er is, dat is al een beetje. Er is wel progressie. En we hopen dat het nog een beetje bijtrekt. Oké. En ik begreep dat u ook heel actief bent altijd. Vooral geweest. Vooral geweest. 24 uur, 24/7 mantelzorg, dan kun je niet veel meer. Nee. En wat heeft u daarvoor gedaan? Ik hoorde iets van de fietsvierdaagse. Fietsvierdaagse, dorpsvervoer, repaircafé, KBO-werkgroepen, ja. En dat is nu allemaal weggevallen? Nee, of is er nog iets wat ik heb daar repaircafé gehouden, KBO een beetje gehouden nog. Ja, dat is het dan. Ja. Dus ja, je moet keuzes maken, hè? Ja, en dan gaat uw vrouw uiteraard voor. Uiteraard, ja. Dat gaat niet anders. En moet u het helemaal alleen doen of krijgt u daar hulp bij? Daar zag je naar de buurvrouw lopen, die doet geweldig werk. Die heeft u opgegeven, Anne en Wiel. Oh. Anne en Wiel Snijders, als ik goed geïnformeerd ben. Oh ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Die vonden dat u door deze omstandigheden en wat u altijd allemaal gedaan heeft, een ontbijtje verdiende. Het verrassingsontbijtje van Maak het Waar. Geweldig. En vandaag wordt het aangeboden wederom door de Groentehof en bakker Jacobs uit Echel. Mag ik u dat alvast overhandigen? Dankjewel. Ja. En het is voor mij ook altijd een verrassing wat erin zit. Ja, we laten het verrassen. Maar ik zou zeggen... Ik had er niet op geteld, dus ik wist er niet dat het bestond, dat programma. Of ja, deze... Het verrassingsontbijtjes. Ja, nou, we zijn al 6 dagen op pad en dit morgen de laatste. Oh, geweldig. En vandaag viel u in de prijzen, mag ik zeggen. Geweldig. Soms zit het mee. Klopt. Nee, gelukkig wel, hè. Ja, u kunt de buren bedanken voor het initiatief. En... Jullie Annie, bedankt, hè. Ja. Ik wens u in ieder geval hele fijne kerstdagen met uw vrouw en een mooie toekomst samen. Beperkt bezoek, ja, helaas. Daar zitten we allemaal mee, hè? En we gaan ervan uit dat het allemaal nog een beetje bijtrekt en dat dan redelijk wordt. Ja. Dus, en u kreeg de groeten van een medewerker van ons, Jo Barsten. Oh, wat Jo. Als laatste. Ja, goed. Bedankt. Geniet ervan. We maken de deur maar dicht, want het is echt koud. Het is koud, ja. Ja. De groeten aan uw vrouw. Prima. Succes met het programma, hè. Dank u wel. Dank u. Dag. Ja, nou, een hele blije, verraste meneer. Dus we zijn ook weer heel blij. Morgen de laatste dag. We gaan ervoor. Terug naar de studio.